En het heeft een motto, dat is eigenlijk een citaat uit de NRC van 2015, 14 juli. En dat motto luidt: Europa kan niet objectief zijn omdat het wordt gedomineerd door Europeanen. Objectief. De familie Bakker kan niet objectief zijn omdat ze wordt gedomineerd door leden van de familie Bakker. Dat maakt hun motieven verdacht en doet vermoeden dat alles wat ze van zichzelf normaal vinden, samenhangt met hun sterk ontwikkelde taalverhaspelingshormonen. Het heeft ons niet verrast. Wij kennen de meisjes Bakker als verregende parkieten, kennen de jurkjes waarin we ons voorstellingen maken. Ze blijven de regio fascistisch vinden, alsof ze meer verraden zijn dan wij. De jongens Bakker mengen zwijgen met verwijten, bewandelen de rechte weg van formaliteiten, de weg van het licht. Een vrouw op de fiets in hetzelfde licht. Vrolijk staan de Bakkers haar op te wachten. Net een vlinder, mooi in de jas en het fladderen. Hou maar op, ze is alweer voorbij. Ze hebben haar tot aan de bevrijding gevolgd. Misschien werden de leuzen en de jongensgebaren haar te veel. Ze wilden niet meer. We hebben gedaan wat we konden, maar we hadden veel last van het beschikbare feitenmateriaal. Ook wij willen anderen eruit en zingen wat er over de Bakkers wordt gezongen. We zien waar de Bakkers mee wegkomen. De familie Bakker richt het leven in op plekken waar de logica zich niet opdringt. Dat is wel zo makkelijk. Om de woorden die de Bakkers bezigen, geven we niks, zeggen wij, als de Bakkers niet kijken. Doe ons maar uitroeptekens. Aan de overkant. Het moment dat we voor de vierde keer die dag van mening verschilden, de zoveelste dag sinds we dit huis hadden betrokken, zag ik de wolken openbreken en ontving ik meerdere berichten tegelijkertijd. Zodat de verbeterde blik die ik zo goed van je kende, op mijn gezicht in de gebarsten spiegel van het jarenlang verwaarloosde toilet, me ineens te veel werd. Hoewel ik jou en de spiegel de schuld kon geven, was het me niet genoeg. De ruimte was te klein voor het geweld dat zich uit mij bevrijden wilde. Er waren geen slachtoffers te maken. Weer terug beneden zag ik hoe jij, groot onrecht aangedaan, stuurs in een praatprogramma laat op de avond was getrokken. Al had ik kunnen weten dat je onderweg was naar een kroeg waar jij altijd gelijk hebt. Iedere meter weer een meter verder verwijderd van het raam waarachter alles gebeurde en waarvoor ik nu ga staan, in de hoop dat ik niet alleen jou, maar ook de hele wereld kan verwijten dat het praten zo niet gaat. Wat ook de duiven in de dakgoten van de huizen aan de overkant van de straat van mij verwachten. Al kun je volhouden dat het ze eigenlijk om het even is. Zoals iedere stemverheffing de bomen om het even is. En de geparkeerde auto's. En de hond, die zich niet kan herinneren ooit op een plek te zijn geweest die sommigen thuis noemen. Wat moeten ze zonder mij? Er is veel van de wereld dat ik op mag knappen. Er zit een vrouw in mij die zegt dat ik de vrouw ben die dat kan. Die het ook kan hebben, dat tedere blauw, dat vrolijke groen, dat je groen staat en licht als de lente maakt. Ze zeggen, jij kan het hebben, ik benijd je. Wil je voor je best wil in het voorbijgaan hieraan denken? Ik kan het niet goed bijhouden, al die felicitaties, vandaag Hamlets verjaardag, morgen de scheiding van Cassandra erdoor. En dan ook nog de liefde, de liefde, de liefde, de liefde. Mijn geliefde, generale hartsvriendinnen hebben allemaal iets eigens. Ik moet daarvoor openstaan. Ze doen het voor mij. Je bent onmisbaar, zeggen ze. Wat moet ik zonder jou? Ik weet het. Wat moeten ze zonder mij? Als het laat wordt, als ze moeten haasten voor de winkels dicht zijn, voor moeder ongerust wordt. Ja, ze kan het wel alleen, maar ze rekent erop, lieverd. Ik stop ze met liefdevol, hang het op hun ruggen, als ze de deur uitrennen, blaas het achter ze aan, de taxi in.
Vind je dat ook niet typisch, zeggen ze, de volgende dag, als ze naast me staan te vragen wat ik van hun nieuwe problemen vind. Typisch toch, vind je niet? Er is een overvloed aan typisch. Er is een overvloed aan mij, maar de avond is als alle andere avonden. De zon moet nu toch bezig zijn onder te gaan. Geen zon te zien. En waar, in die immense verte, is de horizon ook alweer? Laatste. Ik zit op de tijd. Dank u wel.